Kaboom! Hoi jongens, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Chilly in Minecraft. En ja, ik heb Pietermuts op, maar ik heb hem zaal op, want ik heb een headset op, dus dat get that good. Trouwens. Maar, welkom bij een nieuwe Chilly in Minecraft. En we hebben de Sinterklaas special. En we hebben Sinterklaas special, mooi, padem, Marije. Ja, Yes, helemaal. Marije het echt de Pietermuts op. Yeah! Zeker. Yeah! Er zit de link van de Discord. De link van de Discord, dan gist je naar het linkje daar. En dan gist naar de Minecraft livestream. En in de Minecraft livestream, daar zit het linkje van de Discord. Maar ik voor Jim, als je mij in de Discord willen en alle leuke nightjes willen weten, hoe chill, kom even in de Discord. Dat is echt gezellig. Maar Marije, Ja, weet wat wij hoe het game might zien? ja. Nou, wat geven wij hoe het might zien? Het kasteel van Sinterklaas en Zwart. En Piet. Dit keer wij maatje en nog goeie Renske, welkom. Maar dit keer wij maatje. Pim. Het Muiderslot. Dat is toch geweldig. Dat keer wij maatje. Het slot van Sinterklaas. Wow. Hoi, hier ben ik. Hoi Lars. Leuk dat is de best. Wow, yo. Ja, wow, yo. Oh ja, we hebben nou ook Pizzaman het naar je skin. Ja, een eeglapje, want er is iets mis met zijn eer. Helaas. Helaas is er iets mis met zijn eer. Maar Marije. Wij gaan... Ja, gaat goed? Ja. Ja, kom, dan gaan wij naar een plot. En dan gaan wij het hele ding kapot. Maar we hebben nog één plot door, helaas. Hoi, ik ben Just a Carrot van TikTok. Oh, hoi Bubblestream. We hebben hier nog een hele mooie last plot. Die moeten we helemaal plat maken. Oké, Dus, go. let's go. Matten we helemaal plat maken. Ik ken niks. Wat heb je? Oh. Ik ken niks. Oh, dit moeten we nog even doen. Ho. Verkeerde settings. Zo. En nou, kies het wel dan. Ja! Nou kies slopen. Yay! Dit is toch... Yay, koffie. Yay. Maar is nou, dus deze sneur is pakjesavond. Je zou ik Sinterklaas vieren? Nou, wie doet misschien, of die doet, ja, Sinterklaas naar mijn Kries, maar wie doet in plaats van Sinterklaas misschien dan gewoon Kries. Normaal doen we geen Kries. Ja. Oh, Saas heeft me. Dus dan in plaats van Sinterklaas vier je hem nou Christ? Ja. Oeh, maar wij doen het eigenlijk. We vieren geen Sinterklaas, helaas. Maar we vieren wel Christ. Dus hebben we Christmas cadeautjes. Dat is toch echt leuk? Ja. Ik heb van, want ik werk ook bij een zwembad. Heb ik een heel Sinterklaas pakket gekregen. Oeh, dat is leuk. Dat is een heel... Ik ben verstoppen. Ik shur die namen. Oh. Dat is nou jammer. Oh. Dat is wel echt jammer. Hey, live TikTok melding hier op dit ding. Ik weet dat het nep is. Helaas. Hast op Sinterklaas vrezen. Oh, maar hashtag al iets de komende week in die school gekregen, Marije? Ja, ik ga mijn scoren met zet. Hij is die school net die zetten. Nee. Hij is die school net... Oh, ik heb wel mijn school gezet en dan kreeg ik een chocoladeletter. Nou, leuk. Ik weet net, die is dus kast in, dus ik weet net hoe ze hier binnen komt, maar... Ja, ik heb het kwast zien. Zeg, is kast in, dat is het probleem. Oh. Ja. Wetter, get voort. Ja, het wetter get voort. Ja, het wetter is een beetje... Misschien is er stiekem inbrutsen of zo. Ja. Zoiets. Waarom gaat het wetter net voort? Omdat het net voor je. Nee, shusje, ik get nou wel voort, shusje. Het wetter get voort. Nee, Het get voort. Maar wat staan dan nou op de Christ? ja. Dat wist ik Het nog is net. maar, ja. Dat Ja, wist ik nog. knolpowerspel. Knolpowerspul. Oh, we hebben en zo'n knolfan. Oh. Oh. Dat kind misschien hier achter me zingen. Ja, ik weet wel dat het Enzo Knol fan best. Nou, toch. Ik ken niet al lang nacht rijden, helaas.
Hé Marije, help ze dan nou even. We hebben een hele berg met erbij. Mijn telefoon. Wacht, ik heb Nee, een idee. Ik heb een nee, idee. Maar ik weet dat we... Wacht even, wacht. Ik heb een idee. Wat? Ik heb een idee. Komt ie jongen. Wacht. Dit is meestal geweldig vind. Oké, ik wil raden. Nee, sure. Want... Omdat wij hier een hele berg hebben. Nee. Ik denk dat ze het opjes blazen. Oh nee. Oh ja, dit jouwt wat. Dit heeft net zo'n goeie... ik wil het op de snelle manier doen. Want wat een hele berg met me voor het heli. Oh. Wacht. Waar is dit TNT? Ik je helpen. Oh ja. Zo, geven. Dit, ja. Shit, dit is al beter. Dit is al beter. Net de volle, Marij. Net de volle. Dit is clear. Waarom gaat hij net... Hoe krijg je TNT on? Zo. Nou is je hele net. berg voort. Oh ja. Pieuw. Meer. Dit gaat wel wat sneller. Alleen nog ik ben net, wissel. Ja. Jesjen. Nee! Kom, Ellie, de rest Ellie, we worden gewoon voort. Dit moet goed komen. Dit moet goed komen. Maar dan moeten we het eiland wel een beetje bijbouwen. Weer onder de berg. Ja, maar dat komt wel goed. Dat is zat te fixen. Ik keer Fries! Wow, Rosalie! Dat keer Fries! Gefeliciteerd. Ik heb je de taart. En vier het. Maar Hieke. Ja. Dan was dit hier net feliciteerd. Ze die altijd na je. Nee, kom goed. Kom goed. Dat is meer Ja, omdat het... Nee, maar dan mag je in Hooian. Want Maar dan corona. gewoon zonder de haan. Want dat is net handig. Maar dan gewoon zonder de haan. Ja, maar het gaat automatisch als dan hoor jou. Als het gefeliciteerd is. Oh. Maar ik ben net Jiddy en is het... Oh. Ik heb hier wel het wetter hier voort. Hallo, wetter? Je voort. Je voort! Het wetter gaat net voort. Het wetter gaat net... Oh, oké, mooi. Het wetter is bijna voort. Nou, wat het eiland aanbouwen. Ja. Dat komt goed. En dan kunnen we eindelijk beginnen, mooi. Maaike taart? Nee, Rosalie, krijs geen taart. Nee. Helaas krijs ik geen taart. Maar, jongens, het maakt je nou een Sinterklaas ding. Het kasteel van Sinterklaas. Oh. We hebben nou echt een mooie Sinterklaas clip. Komt ie on. Het is weer bijna 5 december en de Pieten zijn weer hard aan het werk. Ja, Pieter, nu al. We zijn nog helemaal niet klaar voor het feestje. Gaat dit ons feest verknallen? Dit gaat zich niet bevallen. Er is paniek op het kasteel. De Club van Sinterklaas en het Grote Pietenfeest. Het Grote Pietenfeest. Dat weer een trailer van Sinterklaas. Het is staat december, nou al Sinterklaas. Ja, Rosalie. Nou al Sinterklaas, ja. Dat doen wij. Marij en ik ben vet goed in bouwen, hè? Ja, We zeker. hebben helaas Marij weer voor de tweede keer. Want de speler die Joet eigenlijk zou komen, die had helaas een bruts in de hoorn. Met een twijgebreuk in de hoorn. Dus die zit 4 weken in gaps. Dat is ook net heel leuk. Maar ja, Hoeveel breuken had hij dan? weken een twijgebreuk. Ik weet niet wat een twijgebreukje is, maar ja, dat. Luan, ja, hoi Kira. Welkom op deze leuke We hebben je netjes maken. En voor de meesten... jou van het eiland worden. Voor de meesten die net weten hoe het eruit ziet, het mooie gebouw wat wij hier mooi zien. Dit is het Muiderslot. Dat is het kasteel van Sinterklaas. En dat kunnen wij bouwen. En voor de meesten die hier op TikTok zitten, die denken even van, wat is dit? Waarom zie je wel tegen Hieke die dom praat in een schermpje? Het linkje voor die in de TikTok zit in de bio. Daar kiest echt mooi in. Wow! Dus ja, Dat is gezellig. dat is gezellig. Oké, we hebben hier een heel groot eiland. Nou, Ik maak je mee voor jou kant. op jouw kant. Ik wil Chris. Nee, Rosalie, ik krijg geen Chris. Het is nou Sinterklaas. Chris Special komt hoe 2 weken.
Oh, dan mag ze hem even voor jouw kant het eiland. Ja, mag Dat vind ik wel leuk. Oké, vooruit. Ik help die wel mooi. Ik help die mooi, maar de... Nee, net de jouw kant. Helemaal net te grut. Nee, maar daar ziet nog een hoekje. Daar ziet nog een hoekje. Dat mag nog even zijn. Nee, dat kist ik dit voor het heli. Brei. Dit koest voor het Ja. heli en dan weer te kleerwest. Oh. Oh ja. Dat ding... Ja, maar ik denk net zo erg mij. Joh. Omdat het blond is, maar die reden Pietermuts. Chris Special maar Ronald. Waarom wil iedereen een Chris Special maar Ronald? Omdat het leuk is. Ja, maar ik denk net dat hij wil. Want hij king in Nou. free is. Oh. Dat is Maar het die nadeel. wel het in Friesland, toch? Hij went in Friesland, alleen hij king in free is. Eigenlijk Dat is hadden wel we- echt. Misschien moeten we een mailtje sturen, maar dan wordt het wel een Nederlandse stream helaas. Of hij mat... Je moet je dat Hij praat had het niet maar gewoon onzin. Ik heb een keer, hij zei je bij Hieke, ik ben gek van die vervries. En ik werd zo van, ja en? Maar, nou gaan wij het kasteel, maatje. En het kasteel, Ja. het kasteel ziet er een beetje oud uit. Dat je oud, Ja. van die bakstenen Ja. blokken, wat we hebben. Maar, wij kennen ik... En wat wij net die hebben, wat we die hebben. Ik ben even wat blokken aan het zoeken hier. Die zou ik dan kistbroeken. Ik heb er nog een beetje de planten hierbij. Is goed. Dan pakken wij die. Sure, ik heb een idee. Ja, best. Sure, dan kist ze ek pakken. Ja. Deze blok en deze blok. Wacht, ik moet even een volgorde. Ik ging in Fries, ik lee. Oh, Chris Special maar Rosalie. Oh, ja, maar Rosalie, dan kies ik in Fries. Dat is het probleem. Ja, Hesse? Ja, bijna deze nog. Bijna. Ja. Want de punt die mat deze kleur wezen. Ik hier een idee. Want er zijn twee. Zullen we dit als de voorkant matchen? Want dit is mooi rood. Net de volle hoesten. Ja. Nee, sorry. Dit matchen we als een roensie. Ik moet even zien hoe dit Nou is het wel echt een roensie, jongens. Nou is Oh het net een halve fjouwkant. Oh wacht, het is net Wat? gelijk. Nee, dit is net echt. Ja, maar 2 en dan. Ian. 2. Sure. Oh, dit is- Sure, dit is een roensie. Dan mat jere en dan morgen. hier heb ik- Ik maak je eerst even de groen, ja? Dan is hier een morgen. Zo. Ja. Wacht even. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En dan halve. Want dat is 1, 2, 3, 4, 5. En dan 1, 2. Zo, dan is dit mooi min. Ja, en dan moet je weer een rondje. En dan maak je weer een rondje. Oh, we hebben weer een feitje, jongens. Het eerste feitje. Deze week in de Vaddelfeitjes voor een van de favoriete wemplakken van Sinterklaas als er in Nederland is. Muiderslot, een echt kasteel met tjokke moren, een grote toren en een graaf, zodat net één wie de pakjes kent. We hebben nou, Jood, deze mooie aflevering hier door Sinterklaas, maar dat wist al lang. Dat wie het feitje hoor. Oh, Oh ja. ik dacht dat het Chris kwam. Roos. Oh, ja. Ik ben een beetje de groen hier rond, want ik ben de voorkant proberen wat maatje, want de voorkant is fjouwer. Dat is jouw kant, ja. Ja, dat is fjouwerkant. Ja, dan maak ik even de morgen. 1, 2, hoe lang is dit? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 blokken dus. Wacht. 1, 2, 3, 4, 5. 9, 10, 11, 12, 13, 14, nee. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zo, tadaa. Dan moet hij weer een rondje. Hier. Ja, Oké. Dat geven we dan. nog een rondje, want er moeten zoveel rondjes moeten er wezen. Waarom roint het in de Minecraft? Daar hier ik nou geen zin in roin. Huh? Het is Werkt het een- wel, een huh? leven- Rosalie, dan mag gewoon aanmelden. Want dat is leuk, Rosalie. Want dan Van kun je- Minecraft? Nee, is ja, een van soort van- Minecraft. En Ik heb- Minecraft is een soort van leven 2.0. Dus daarom rijdt het. ik heb Oh, net ik heb roinen. hier papier bouwd. Ik ga er dan een blokje op best.
Maak ik niks uit. Huh? De 4. Nee, want dan heeft ze meer is ja. Ja, en dan zul ik hier dit blokje erbij in. Oh! Ja. Oh, zo, sure. En dan mag dit. Sure, teamwork. Nou hebben we nou hebben we dit. Dit is geweldig. Wauw. Oké. Maak een story in de tour. Dan maak ik deze Ja. tour. Maak je eerst de tour nog. Hoe heet mat die? Ik heb geen idee. Wacht even. 1, Ik doe 2, dat. 3, 4, 5. Oh. Zo is zo'n 8, 9. Ah. 10, alweer 12. Noem 12 heeg. Oké. Dus dan wist hij dat die tolve heeg is. En dan hadden we een heel roentje qua een toren erop dan. En dan Ja. is hij klaar. Heeft je al wel eens Sinterklaas in het echt, jongen? Jazeker. Wanneer? Heeft ze al dit hier, jongen? Nee, dit hier nog net. Ja, op televisie. Maar Ja, op televisie, maar ik bedoel Sa. nee, net zo. Oh. Wel vorig jaar. Ja, ik kijk vorig jaar. Ik begreep het net, copy-paste. Waarom nou ik copy-paste, Rosalie? Maar ik heb hem... nee, ik heb hem vorig jaar voor het lijst, jongen. Helaas. Ja, Helaas. Ik merk wel dit hier, shit. Maar Ja. ik denk dat dat net handig is met corona. Om hem dit hier te zien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Zo. Mijn zusje had wel Pieten Johnny Loud. Dat is de enige. Mijn nicht had Wat? eigenlijk mijn nicht die had ze eigenlijk zo niet dokken. Oh, dat is Of wel niet leuk. Dokken? Ja. Dokkum? Ja, dat In Dokkum? Ja. Geweldig. Als het Zeker. iets in iets aan maken, toch? Nee, dat wie net Rosalie. Dat wie iemand anders iets in iets aan. Ik begreep Fries net. Wie? Jouke Piet. Jouke Piet is in de chat? Oh. Ja, ik heb hier een co-pilot naast me zitten. Die laat het mij soms uit. Om de ding die ik doe. Hoi, wil ze shout-out dan aan mijn friend? Nee, helaas net, Julian. Sorry, maar ik wil geen shout-out dan aan die friend. Sorry. Ja, we hebben nou de TikTok on. Dus ik meestal van de TikTok kunnen maar het linkje in de TikTok bio echt naar de chillen in Minecraft. Want dat is leuk. Zo. Oh, dan ben je al bezig met de tour. Ik hier een idee Ja. voor de tour. Dan moet deze even dicht. Zo. Hallo. Hoi, hoi, Elke Piet. Oké, hier 2. Oh. Hier 2. Oh. Oh. Elsa en dan Sa. En dan tuk. En dan Sa, tuk. Dat ding zou echt hieken. Web is dan maar bezig. Maar dit is de tour. Hij is net heel heeg, maar dat maakt het helemaal niks uit. Wacht, ik ken hem nog samen uitzien. Zo. Oh. Zo. Want er zijn 12 van zulke torens. Nee, zo. Ongeveer. Oh nee, wacht, dat is dit handig. Wacht. Wat? Ja, ik ben ik even shit voor dit mat. Want die heb ik nog deze, sure. Door hem sa. Sa Yeti, sure. Samen met dat mooie kasteel bakken Oh, ja. worden. Zie, want het is er omheen nou. Het ziet er prachtig uit. Ben ik nou een vriezer? Ja, Rosalie, dat is een vriezer. Dat is toch nou. Als het echt ding zou hij hem toer. Ik hier Rosalie een keer Fries leert. En toen zei ze, ben ik nou een vriezer? Net een Fries, maar een vriezer. Ik zei, ja, dat is nou een vriezer. Wist je Nou, ook een vriezer, Marije? ja, ik ben een vriezer. Yes. Dankjewel als nou ik een vriezer bist. Ja, en ik ga het altijd koud. Dat is het altijd. Oh nee. Dat is het altijd koud. Oh nee. Dat is net Ja. goed. Nee. En nou dan? Nou ja. Ja, weet ik net. Dat is het altijd koud. Nou ik, maar die pietermuts. Ja, En dan diepvriezer. deze warm. Ja. Oké, we gaan eens even... Oh, de toeren gaan nog aardig.
Zo. Volgens mij ben mijn toeren wat heger dan die toeren. Ik ga ze tolven maken. Wacht even. Die familie het heger als van Nee, een die van jesje. mij liep het heger. Omdat ik hier... Dat is van een jesje of nee? Omdat ik van deze... Maar die sneaky... Oh, ik heb papierken. Check eens YouTube kanaal, jongens. Yeah! Oh, wat een mieren. Oh, ja, maar dat just Maar hier kijk van. Als Nee! van een jesje, dan is min een hele rij heger. Huh? Als van een jesje. Ja, Maar dan bedoel ik gewoon van die... Wacht, gewoon oh, ik zonder weet dat er al gewoon- was ik weet al was het fout is die in. Ik snap het al. Tje. Dan maast. Ho. Tje, dan moest je hier in je lege pakken. Ja, Oh jongens, we hebben er een feitje. Wow. Soort mensen denken dat Sinterklaas uit Spanje komt, maar dat is net zo. Hij komt uit Turkije, uit Mira, en daar wie het goed van de eremen. Hij gooit de lekkers en jilt terug het huid naar binnen, en dat kan dan vaak in de school te lonen. Oké, Marij, nou heb ik een hele mooie vraag voor jou. nou zo is het dus. Welke komt Sinterklaas voort? Spanje. Nee. Fout. Oh, Sinterklaas komt uit Turkije. kan je? Turkije. Dan kan je. Turkije, ja, Turkije. Wisten ze Ja. dat al? Nee. Weet je Nee. steeds, hij komt uit Spanje, maar dat is helemaal naar Wier. Dat is al je een leugen, Oh. jongens. Het is een leugen. Die iets mensen, dus die we Sure, Zo. zei Jetty. ja, nou snap ik hem. Nou snap ze hem. Ja. Zo. Zo. Al die liedjes bandjes. Hij komt net in Spanje. Alsof de leugen nog net grutte koeien. Ja. De Sinterklaas heb is echt machtig. Ja, ik heb een hele mooie rapper in jou, Renske. Ik ken een hele mooie rap. In de mooie, nice Sinterklaas rap. Ik wil net rappen. Maar dat maakt het helemaal niks uit. Nou. We helemaal aardig. Goed. Ik vind hem mooi. Ik wat je hier, Ja. als je de achterkant van een morren makkest. Ik even de seatkant, dan staat een hele morren makkest. Ja, is goed. En een hele Oh, mooie, hey. Gewoon helemaal tot boven? ongeveer 1, 2, 3 blokken onder de ding stoppen. Zijds, Oké. dat klopt. Want dan maak ik de voorkant. Maak ik even heel mooi. Want ik kan heel goed bouwen. Dat wist de stoot toch echt al, hoop ik. Ja, Kan ik mooi bouwen. zeker. Ja. Wat jou is mijn bouwskills. En Hoe goed, hoop ik. en Ian. Jou is mijn IE voor mijn bouwskills. Ja, maar dan doe ik het via het Duitse cijfersysteem. Oh. En het Ian is het zien. Oh. Dankjewel. Ja. Dankjewel voor die leven complimentje. Ja, als je- Ik ben... Machine. Wow. Ik ben een mooie voorkant op matje. Want ik dat- kan de Ian de ziet kan wel zien. de IE is die kant. Zo. En dan zo. En dan wat even een gries blokje erin. Dat is gries. Zo. Perfect. Nou jongens, het is weer prachtig. Check de stream op YouTube. Ja jongens, check de stream op YouTube. Het linkje zit by the way voor de TikTokkers hier. Het linkje zit in bio. Wow. Oh, snap je net wat er onderhand is. Dat is een beetje het probleem. Zo. Ik ben niet zo'n dwan, maar ik weet dat als het lukt, ja of nee. Volgens mij lukt het wel. En dan hier een raampje. En dan hier naar beneden. En dit is de door. Ja, perfect. Lukt het met die? Maar die morgen? Ja, Lukt het? Oké, ja, lukt zeker. gelukkig. Ik ben even de voorkant aan het maatje. Want die voorkant, dat is gewoon een hele grote voorkant. Meer ken ik er net van maatje. Meer ken ik er net van maatje Sinterklaas. Nee, maar Chris man. Sinterklaas. Oh, jongens.
Ik heb een mooie... Wacht, is dit wel... Gleek? Nee, hè? Zo, ik ben klaar. Hij is net gleek. Nee, hij is net gleek. Ik ben net clear. Hij is net gleek. Oh. Oh. Nou, wol, hoop ik. Kraai een bloempot. Wat naaibloempot? Ik kraai een bloempot. Van wie? Van wie krijgt een bloempot? Van deze. Zo, Oh, van, wat dan? Van Sven. Ja, van Sven is Sven. hier. Dit is de Sven. Hij heeft nou Nog een een. inflapje op. Let maar, Fries is niks voor mij. Oh! Fries is niks voor Rosalie. Ik hier, by the way, dit moet omheeg. En Jippos, Mattie, Sa. Oh Ja, jongens, we klopt. hebben weer een feitje. Wat geven jullie het weer vol met de feitjes. Het Muiderslot is een van de mooiste kastelen van Nederland en ligt in het Noord-Hollandse plakje Muiden. Het is bouwd rond 1300 en in die tijd werden Sinterklaas het vanzelf net, maar al hier rieke ridders. Was het een leuk feitje, witte? Jawel. Jawel. Dit kasteel, wie in de 1300 bouwt. Wat we nou maatje. Wat een leuk feitje. Dat is een heel leuk feitje. En nou maatje wij het. Ja. Wij hebben het net, maar Use is cooler. Want Ja, Use vind ik. bouwen wij. Ik ben de voorkant wat op maatje. Ja, Altijd natuurlijk. goed gaat. Want hier maat een raampje. Zo, hier is hier een raampje. Nee, wacht. Nee, sure. Zo. Dus dit is mooi. Sa? Top. Ja. En dan sa, sure. Die morgen. Ja. Oh. Is het nou 3 en dit is 2 breed? Oh, maakt niks uit. Oh, hij is al aardig de morgen dien. Dan zitten Ja. in het... dan moeten wij de morgen even wat dikker maken. Want dan context of vertaling. Hè? Nee. Maar dan moeten wij de binnenmorgen gaan maken. Want een kasteel bestaat ook uit binnenmorgen. Waar bist je? Wat bist je dan? Kiekeboe. Zo, ja, dat was haasje. Ja, ik ben. Dan moet je bij de binnenmorgen. Oh, wacht, dan moet hij wel je 2 breed wezen. Of is het net normaal rennen. En dan hebben we volgens mij... Ik ben aardig bezig. Oh. Mooi, het kasteel. Zo. En dan zo. Dan moet je... We hebben wel een hele liedse binnenplan, maar dat maakt niks uit. Dan pakt het helemaal niks uit. Weet je wat we nog wel moeten doen? Een hinder erin zetten. Waar is dan Sinterklaas? Ja, het hinder van Sinterklaas. Oh, zo snel. Ja, het is net meer Amerika. In mijn tijd wie het Amerika. Nou is het oh zo snel. Ik ben in Amerika echt. Door Amerika, het enige wat ik weet is spultjespelen. Ja, dat is het enige wat Rosalie weet is spultjespelen. Wauw. Dat heb ik al geleerd wat spultjespelen betekent. Dus dan is het zo van, Rosalie, was dat spultjespelen? En dan snapt ze het. Ieke die les jou. Ze snapt, ja, ik jou wel vaker les. Jou heb Collegard les, dat wist je al wel. Ja, nee, ja. En zou ik Maar dat- kregen van die Collegard show? Wat ga je? Wat? Iets kregen van Piet en Sinterklaas op van Collegard, of Nee. nee? Nou, ik ga een chocolade mee. Lekker. Wij usen mijn nek wat joen. Wat leuk Nou, is. nee. Waarom gaat het net meer Amerika? Ik weet niet, Amerika is mijn pensioen en die waten al wat. En daarom is het nou met zijn paardje oh zo snel. Want in de Nederlandse versie is het met zijn paardje oh zo snel. Zeg maar, dat, zeg maar. Dus nou heet het net meer Amerika, maar is het paardje oh zo snel. Dat is Daarom. niet goed. Wat, oh. Ja, maar ze moeten wel Ik zwart probeer in het. dus. Die ene maar die. Ja, I know. Ik ben een zwaard aan het pakken. Doei. Oh, dit is wel... dit is een... dit is een beetje duister, Marije.
Dit is een bietsie. Welke kleur moet ik niet wezen? Welke kleur? Wiet. Oh, ik zit Oh. er- Twee wieten. Nice, twee Welke wieten. kleur? Mooi. Welke kleur? Oh, zo Welke snel is kleur? ik wiet, by the way. Amerika is maar pensioen, ja. Hij is met pensioen, ja. Daarom. Nou, was Ben dit de kanaal? Marije, we moesten er maar twee. De rest was En toch maar- heel laatst deelmaatje. Oh. Ja, Doei. wambitie, dus de Marije. Al die hinden, alle meiden die van hinders horen, shut dit nou. Dat staan onder... En die- Gelukkig Ja. is maar Minecraft, jongens. Jongens, het is gelukkig maar Minecraft. Het is net echt. Het is net echt. Gelukkig net. Oh, je komt hier op de troon. Je komt hier op de troon. Doe maar eens deze. Nee. Ik ben druk bezig met die morgen. En wat doe je? Hè? Ik vermoord hinders. Wat was die vrijheid? Ja, ik vermoorde hinders. Ja. Ja. Ehm, Nee jongens, let naar boeten. Iedereen gaat naar boeten. Zo, deze minder braaf. Deze blow je steen. oh, dat paard is gewoon D. Ja, goed zo, twee hinders. En moet je nou twee hekken? Ja, dood. Wat nou wel netjes dan mijn hout. Ik ga die hele morgen maken, want hij stoot die en hinders vermoorden. Waarom? Ja, dat is mijn hobby. Ben je nog meer? Want ik ben ook helemaal met boeten van mijn hobby. Ja, hier zit dan in Hey, zoek, ben zo. ik weer. Hey Ilse. Welkom bij deze leuke stream. Waar, Ik ben hier niet van Jetje. ja. Waar Marije Hines wat Nee. matchen is. Ja. Weet nou net dat ik trots op daar wat wezen? Of teleurgesteld of boos? Eigenlijk meer boos of teleurgesteld, dat weet ik niet. Het is gelukkig maar Minecraft, Marije. Maar alsnog. Oh jongens, we hebben een feitje. We hebben een feitje. Dat Sinterklaas de christelijke versie wie van de Germaanse god Werda. Werda riet op een 8-voetig hinder door de lucht en wie op ziek naar ondogens gemeensken. Krijgt de Sinterklaas ieder een sterf, een grut but en wist er alles voor iedereen. Wist dat Sinterklaas eigenlijk gewoon stiekem een Griekse god is? Nee. Hoi. En dan ken ik die net. Omdat ik net in survival ben. Net in survival. Ik ben hier een mooi ding aan het maken. Wat doe ik even wat Marije, hè? Oké. Ik help. Goed zo, dankjewel. Dankjewel voor die ene blokje die te zetten. Dit is net symmetrisch. Nee, maar dan maakt het niks uit, want het echte kasteel is echt niet symmetrisch. Ik heb een idee Niks is om symmetrisch. hier een ingang te dwansen. Maar dat is nou echt niet meer symmetrisch, maar dat maakt helemaal niks uit. Kist je hierin iets qua locht van? Ik kan jacht fixen. Fix even wat locht in de Ja. building. In de building. In de building. Want dit is het kasteel. building. Wacht, ik moet even wat lezen. Oh, nee. Hier. Oh. Dankjewel. Wat mooi glas. Dus dat zit- is... Daar heb ik verstaan, deels. Ik weet Oh. even- Wat? Ik weet even vergeten dat die pietermuts op hier. Dat wist even 14. Dat is niet... Ja. Oh. Oh, maar we hier aan de Ja. zijkant van het kasteel. En ik in de sommige delen van de toren binnen ramen. Dus daar ga ik weer ramen inzetten. Ik zit in jacht te zien in de jacht. Tje. Waar is ik gewoon een echt kasteel van. Top. Prachtig. Hebben Zeker. mooie... Tje. Maar ik shitty. Ik sorry. Ik Het gaat goed. Ongeveer. Hopen we. We hopen dat het goed gaat. Waar zit kleur? Weet ik net. Ik heb geen idee waar het Waarom lacht wel? zit. Ja, maar dat weet Wacht, ik net. ga Dat weet ik net, oké? Ik ben net een Oh. pro. Ik ben echt een pro Minecrafter. Oh, ik dacht waarom? Waarom jou als mij nou troep? Omdat ik dat net in mijn inventory Ja, maar nou had. jou is het nou om mij. Ja. Maar nou is het nou om... Oh, Oh. zo, ik had het jokjes nog van de vorige keer. Zul je nog wat hinders?
Ik heb wat Alsjeblieft. lacht. Dankjewel. Ik heb lacht van. Sure. Ik ga mooier lach. Ik ga mooier lach. Wat bedoel is dit? Let op. Oh, dat kan alleen maar heen. Ja, dat kan ook alleen maar hier. Ja. Mooie lacht, yes. Ik die lach moet fixen en Hieke nou alles. Is wat wij hier doen? doen? In de binnenmorgen doen we de wol even goeie groen. Ja. Een mooi stien of zo. Maar Hieke, ik moest de lach fixen. Ja. Wat fixt Hieke? Ja. Lid mijn lacht fixen, oké? Ik koe het nou echt vinden. By the way, sure, ik heb hier een mooi stien. Voor de vlier. Hi. Dit wordt een mooi vlier. Dit wordt de mooi vlier. Machine. Vet cool. Ik ben echt vet cool. Echt? Ik ben echt vet cool. Maar dat wist hij hem toch al, hoop ik. Denk ik. Nee, ik wist dat net. Dan wist ze net dat ik vet cool weer. Wat is dit Nee. voor gemeens? Ik ben net gemeen. Jawel, dat is wel gemeen. Dat denkt dat ik net cool ben. Oh. Ja, wat Hieke is. Dankjewel. Hij is nou al deze kant ook al die. Ja, wow, wat ben je zo snel? Nee, maar zo, als Eh. we gewoon die linker muisknop indrukt zoals en daarachter is, dan komt er een hele rij. Shit, ik doe die hinders even goed vast. Oh ja. Nee, maar zo, ik ga een trucje. Ik ga een trucje daarvoor Nou, bouwen. Du hast gewoon zo die linker muisknop in. Ja, dat weet ik. Dat doe ik al. Oh, hoe kun je dat snel weg? Volgens mij kunnen we nog wel een leuk hak voor die beesten maken. Er zit al een hak. En we zijn wel een beetje liedhak. Jou zou ze even een nam. Ik jou zijn naam. Krijg van mij volgens mij Een name tag. een nammenlabel. Krijg die van Ja. mij, sure. Twa. Alsjeblieft. De hek voor die. Even shit dat ik hem kan vinden. Ja, hier. Shit, je hek voor die. Nee, nee, nee. Is dat zo tof? Hier is een... Ja, I know, daar kom ik achter. Oh. Ja. Ja, Ik weet goed. het nog van de vlogs en zo. Ik doe... Wie doet dat? Oh, zo snel of Americo? Ik doe ook zo snel. Dan doe ik Americo. Komt die on. Oh ja, dit is mooi. Wat mooi G, jongens. Zo. Ik haal Ian Hit Americo. Dan was dat door. Ik ben bijna klaar. Dat is ik hier nog een leuk idee. Nog even de vlier. Want... Hij is hier wat heer. Oh, waarom? Oh, jongens. Ja, dat moest ik doen. Waarom? Ik jou de hinder zei wat heer. Hallo, hinder, die ik zie niet. Oh, oh. Nee, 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 nee. Zie je, dan heeft hij wat Dat is hier. niet Nee! goed. Hey, ik mij zal innig vermoorden. Tjoh, dat is het zo. Nee, net vermoorden! Net vermotie. Ik word je onder het hok en een beetje grutter. Ik vind het wel een beetje sneu dat ze in zo'n liedshok zitten als je het waan. Zo. Anders is het wel een beetje sneu. Dan komen ze zo. Humpty dumpty deur. Het is van. Oh. Maar zo ook eens lekker dit dan. Weet je wat? Doe je dan? Dan doen we hier een heeropslag. Zo. Hier. Een heeropslag. Zo. Perfect. Net de volle heer. Net de volle. Heer. Zo. Hier. Zo, dit is perfect. Zullen En we nou- nog even... Heb ik een idee? Ik weet even wat het idee is. Amerika nog even naar de kant is. Ja! Nee, wist Zo, ons ik even dat het is mas dan. Nee, Eh, dit niet. Dit. Want Oh. die hinders. Wat ik wat te drinken heb. Want Oh, dat ik is zal handig. dit eens een wc. Dat is handig, je. Dat is toch mooi. Ja, maar het is toch een wc? Als dat de wc vies, wie stoot de wc, maar voor die hinders is het iets om op te drinken, ja?
Oké. Oh, zo snel. Nou, hier heb ik een idee. Waar is hij? Waar is hij? Ik smat een blok, zie ik hier is hij. Waar is die? Oh. Tje, Het is wel nijdig. waarom is is een hem dit leider. ontsnappen? Er ontsnapt, Ik weet het er niet. staat een Hoe is paard die in de... Snelle loser staat in de gang. Nou, mooi. Dat is dit idee. Oh. Let hem maar in de gong. Kom goed. Het is nog geen carnaval. Oh ja, het is wel voor sommigen is het wel carnaval, volgens mij. Maar Is dat het maakt niks uit. carnaval? Weet ik niet. Ik weet dat het carnaval is, ja of nee? Ik vind je nog een beetje mooi aan het maatje, ho. Ho, zo. Want een beetje mooi is net lelijk. Wat is Wacht, hier naar komen. Dit is geheim. Nee. Dat is geheim. Dat is geheim. Oh, jongens. Komt niet in. Oh. Ik ben echt iets heel leuks aan het meisje. Oh. Oh. Dit is echt heel... Nou, leuk. juist, ik gewoon letterlijk mijn troep, die joegt dus echt gewoon om mij. Ja. Boe. Oh, dat is niet geheim. Oh, Amerika is echt ontsnapt, by the way. Hoe dan? Nou, geef maar erin. Doe maar. Nee, geef erin. Geef erin. Dank je. Nee, wacht. Zo, Amerika zit er weer in. Nee! Nee! Ik ben bijna klaar. Feitje, Amerika is daar. Het muiterslot. Rennen maar de klok mee Nee. naar onder de taak. Dat gaan ze maar opzet zendingen. De trainen met echt nog eens ongelijk. Zo zo'n de aanvallers net goed vluchtje kennen en zo'n ze altijd stroffelen in haar zware harnas. Jongens, Dit is echt leuk. We moeten nog wel een trap, maatje. Want als Ja, maar we zo is in de gong. Terug daar, zo daar. In de gong. Om het hier staan. By the way, ik heb Ja, maar proof ja. op de livestream dat ik het net heb dienen. Die had een namenkaartje. Hier is zelf nog een beetje steen. Maar kennis met snelle loser. Ik moet weer Amerika. Oh ja, dan gaat nou ik Ryan. Ja, perfect. Dankjewel, hè. Dankjewel, dat is Amerika. Oh ja, het zwet nog gewoon beet. Hij is schuldig. Hij Ik ken is het. Ik ken het. Ik Hij- ken het. schuldig. Oh, joh, nou Ryan het Ja, maar- weer. Zo, hier zit ook nog een mooi bjotje. Weer. Hey, zo hier. Ja, ik zie Hier het. zit ook nog een mooi bjotje. Maar kennis met snelle loser. Oh, jongen. Oké, hadden we nog even Amerika Ik vind dat spannen? van- oké. Hadden we nog Ja, even... maakt het dan. eh, Ik wil Amerika. ja, maar hij moet wiet wezen. Ja, Dus als hij zo. net wiet... Nee, als hij net wiet is, maar zo'n deermaatje, ja? Oké. Hij is net oké. wiet, go. Ja, hi. Wacht even. Doe Ja. maar. Maatje Ga maar dit. meteen. Doe nou. Ben Hij is bijna net klaar. wiet. Oh, oké. Mijn huid hier op niet. Hij is echt net Ah, wiet. die zijn- ah. Hij wil net wiet. Get Oh there, nee, dit is een baby. baby. Baby, get there. Die hoeven die net. Oh Volgende. nee, zeg een baby. Baby. Hallo, wiet hinder? Wij krijgen je wiet hinder. Het is hallo, wiet hinder? Please? Nee. Wiet hinder? Wiet hinder? Ja, wij erin, wij erin, wij erin, wij erin, wij erin. Go, get erin, get erin, get erin. Oh, get erin. Nee! In het hoofd. Zo, nou hebben we wiet hinder. Zo, kleer. Zo, mooi. Dat is kleer. Nou moeten we even dit hebben, hè. Dan vaagst het. Ja, ze moeten... Hey. Mijn taak, mijn taak. Komt jongen, Die mag domme. gewoon dit. Americo. Oh ja, dit is mooi in caps. Komt jongen. Zo. Yes. Nee, ik vond het wel leuk om te zien dit. Zo. Americo. Nou, Go. ploost van al. Maar, ik denk dat wij wat kleer binnen. Mooi kasteel. Ja, Dit is uw kasteel van de voorkant. Dit is uw versie, jongens. Dit is uw mooie versie. En dit is de versie. De echte versie. Hij liep Waarom het laat er je aardig nou op. niet zwaard? Waarom laat je zien zwaard? Even eerlijk. Omdat
hij denkt dat hij onschuldig is, hè? Doder. Ja, Maar, dat is net. Maar Marije, dan Maar gaan nou- wij weer naar het begin. Kom, Ja, naar het begin. let's go. Nieuw, de Ja, vlag. Oh, we moeten nog even een vlag, maatje. Wat is Weer in een de vlag. Een vlag. Oh, we gaan van. Ik heb een stok. Ja? Mag ik zo de vlag? Ik heb een stok. Hoe maakt de vlag, meidje? Bij Rederbol. welke kleur? Wit en Ik reed. rederbol. Zo, Wit en zo. Daar zit het wol. Weet ik niet, zie ik gewoon wol. Oh, Oh jongens, ken dat. Oh, we hebben nog weer een goed. feitje. Ik zie wol. Kapoentje, gooi wat in mijn schoentje. Als het echt wat lekkers had was, zoek maar wat oors, jongen. Want een kapoentje is een castreerde wanne. Sinterklaas, die katholiek, en mocht net met vrouwen naar bed. Daarom skellen ze mij wel eens uit voor kapoentje. Dat wist toch wel eens dat soms schreeuwt Sinterklaas kapoentje. Ja. Wist wat kapoentje betekent? Nee. Gecastreerde haan. Oké. Dat jongst. Agoeie Hilbert. Maar dat zo is het. Ja. Wat we eigenlijk de reactie hebben van Marije. Ine. Maar dat zo is het. Random fight, ja. Maar nou hebben we de vlag. Nou gaan we naar het begin, Marije, want we zijn klaar. Maar het mooie Sinterklaas Gaan we nog kasteel. wachten? Wat? Ja, sure. Here Oh. is a chicken. It's a chicken. Eat that. Oh. Oh. Marije, wat heb ik nog gewoon die? Maar we gaan op het begin. Helaas, Marije is je al op de morgen. Ja, dat is just al. Ja, dat ben ik. Dat is just... Ik mag mooi met mijn Oh. achternaam erbij. Ja, Marien achternaam erbij. Maar Ja, Marije, zeg. Je Marije stuurt Edwin en- wat voest van deze mooie livestream? Ik vond het heel leuk. Nou, voest leuk. Voest wel leuk om aan mij het Sinterklaas kasteel te maken. Ja, zeker. Maar dan heb ik echt een vraag voor de meesten in de chat. Want was zo ik een keer mooi dan een chillen in Minecraft? Stuur even chill even een berichtje op Instagram. Dat mag even wel, want dan krijg je een formulier en mag je invullen. En dat maakt het echt eigenlijk niks uit als je een keer Minecraft hebt. Want wij hebben daar een heel mooi Minecraft account. En dan kiest die ekbroeken. En zorg je even dat ik in de Discord komt. De Discord die zit volgens mij echt in de chat helemaal bovenaan. Maar die zit ik in de link in bio. Volg chill ek even op TikTok en op Instagram. Want op Instagram kiest hij onmelden. Dat is juist heel leuk. En Marije, Ja, daar staat ik niet in, hè? Toen mocht ik mooi van. ja. Oh, maar dan Zeker. bedank ik iedereen voor deze hele leuke livestream. Via het net abonneren, ek op chill, hier op het YouTube kanaal. En dan zie ik je hem in de volgende livestream van Chill. Oh ja, wacht, by the way, ik heb nog een leuk iets wie ik via deze vreed. Nou, goed. Dus 4 december gaan wij Sinterklaas Among Us dan. Mooi dan. Dus was nou echt maar Sinterklaas Among Us. Kom even in de Discord en dan gaan wij vreten doen om zo'n uur gaan wij lekker Sinterklaas Among Us in. En dat wie de livestream. Dus dat zie je deze vreed of een andere aflevering van Chilly in Minecraft. Hey, doei doei!